dan is de wier te boel en er kwam staar gewoon wat meer wier te sneeuw terug het ruim werd er in de jood toe. En het viel de koud aan terug die stevige oost-noordoostenwind. Ja, en hoe koud waarsprutsen, het werd gewoon compleet winter. En dat begint joen en vannacht al. Joen en vannacht sneeuw, lichte sneeuw. Kans op glijdens natuurlijk. Temperatuur 0, -1. En dan is het in één keer winter. En dat alles maar een krijft rond wind in het kust- en waardgebied. Uit het oosten en het noordoosten waai. Op het Versteloon of meer de provincie in de maat rond vrij krachtige wind. Daar trok viel het volle koude aan. En ik zei het al, de kans op glijdens. Morgen ik heb waarschuwing van glijdens. En verder sneeuw, lichte sneeuw. Ja, ik is even een droge periode, maar de zin had het morgen dreig. En de temperaturen morgen +1 en -1, steeds maar om het vriespunt heen. Nou, dat jij het bij de winter. En dan die noordoostenwind, die is krachtig rond het, krijgt 6 zon. En dat betekent dat het volle koude ongeveer. De gevoelstemperatuur komt morgen om bij de -8, -9 graden te liggen. Dus goed klaaien. Ja, en dan zeggen we vooruit naar een winterweekend. Manje, ik begin maar eens even met de frost van snijden op manje. Dan hebben we toch -6, -7 graden, matige frost, maar nog altijd een sneeuw. Natuurlijk, die waarschuwing van glijdens, maar dat blijft de hele week aan. Manje, een temperatuur om bij de -1, in de nacht -8. En dat is een gemiddelde, dus kan het op plakken 10 of -11 worden. En dat kan dan alleen nog als het lang opklaart. En verder een sneeuwbui of een sneeuwbuiken. Tieze en maandag hoe daar meer droeg. Maandag let er toch ik weer een paar sneeuwbuien. En de temperaturen rennen daar gewoon wat op. Op tieze een temperatuur om bij de +1 hoe daar. In de nacht nog altijd -6. Dan op waasje +2 hoe daar. In de nacht -4. Maar dat komt ik omdat de wind meer noordelijk wordt. Ja, en dan blijft het winter ik op toonsje. En waarschijnlijk ik nog wel op vrede. We moeten manje maar weer even in het winterwaarsje.